gezant-major schaaks met Opgenomen Sint Salvius Limbricht present in de eerste divisie en zal als concertwerk spelen Kaling en als beschedend werk Avanti en wacht op nadere orders. Op de plaats. Rust. Rust. Mijn zoon daar. Welke korps is dit van? Limbricht. Ja, dat zou heel fijn zijn. Nee, 2 maanden. Ja, ik heb nog veel zes. Ja, nou, het wordt 12 jaar. 12 jaar. 12 jaar. Oh, zo zijn het 20 iets aan. Van 24 maanden. Goed. 3, 8.
goed hoor. Op de plaats. Rust. Rust. Spelen dus de eerste divisie, hè? Dat is de hoogste divisie. Dat is moeilijk hoor. Die gaan een aantal niet vandaag. Die mensen dan wel, ja. Oké. 8. Sluiten. Voorwaarts. Mars.
Mars!